Sophie! Onze beste vriendin geworden trouwen. Echt totale paniek natuurlijk. Maar jij gaat niet trouwen zonder je bruidsmeisjes. Waar zijn de meiden? In de bar. Je bent zwanger. Ik heb mijn vader uitgenodigd voor de bruiloft. Je vader? Je bedoelt dat je hem gevonden hebt? Nou, nee, niet helemaal. Kijk, deze heb ik gevonden in mijn moeders bureaula. Zo, dat is je moeders dagboek. Nee, zij hoort niet voor jou te lezen. In ieder geval, hij is 1990 het jaar dat ze zwanger werd verwijderd. Jullie weten toch dat ze het nooit over mijn vader wilden hebben. Ze zegt dat ze het verdrongen heeft. Nou, moet je horen. 17 juli, een wilde nacht. Na mijn optreden heeft Sam me in zo'n roeibootje naar het eiland gebracht. We hebben op het strand gedanst en op het strand liggen zoenen. En toen hebben we puntje, puntje, puntje. Oeh. Wat? Puntje, puntje, puntje. Dan noemen ze dat vroeger. Nu weet ik het zeker. Sam is de ware. Ik voel me helemaal te gek bij hem. Honey, honey, how you thrill me. Honey, honey. Honey, honey, nearly kills me. Honey, honey. I've heard about you before. I wanted to know some more. And now I know what they mean. You're a love machine. Oh, you make me dizzy. Honey, honey, let me feel it. Honey, honey. Honey, honey, don't come see